gaan de verkiezingen op 25 mei 2020 door? Dat is de vraag die velen stellen. Volgens ABOP parlementariër Edward Belfort kunnen de verkiezingen gewoon plaatsvinden. Middels voorbeelden geeft hij aan hoe ondanks COVID-19, het coronagriepvirus, de verkiezingen normaal kunnen plaatsvinden op 25 mei 2020. U hoort ABOP parlementariër Belfort. Verkiezingen aan dit hoor. Lek van mij op mijn batterij zo. Dan gaat het effectans. Dan mi moest go stem. Mi dan gaat mijn vrouw dan gaat je moest go stem. Mi abuang, de chief mi abuang, mi lag de uit naar osok basa de moest doen. Televisie oja voorbeeld. Temik mo pona oso mi desinfecteer mi anu mi was mi anu langa sopo. Disi temi ook goeie naar stemhok, allemaal 1,5 meter afstand voor mij. Dat is internationaal, de matakje 1,5 meter afstand van contact. Temi de mo voor door voor stemhok. Mi ber door voor goeie naar stemhok. Mi desinfecteer mi anu toch. Voor de massa dape saptak mi desinfecteer mi anu. Mi spoit die pjes naar een tissue, een wegwerp tissue. Mi desinfecteer mi ID-kaarta. Isabi? Tak desinfecteer mi pjor. De ma mi ID-kaarta toch. De mo tek mi oproepingskaart, maar mi ID-kaarta mo soort de man dat naf mi. Mi gooi naast a lokaal, a stemlokaal. Per voorzitter de dape, de stembiljetten de dape. Mi go mi soort de man. Oh ja, ik ben Belfort, mi soort de man mi ID-kaarta. Oké, ik ben Belfort, mi gide man mi oproepingskaart. Mi neem tak de man weer handschoen. Ik kan oproepingskaart de man poten na presi. De man give me, de man dopie, de man tek mi pink, van mi linker pink ja. De man dopie één keer. Drogen af mooi netjes. De man give me een stembiljetten. Mi go in een stemhok. Mi kleur mi tori mooi netjes. DNA mi kleur. RDR mi kleur. Allemaal premium kleur. Mi fooien mooi netjes. Mi mo uit een stemhok. Bus. Allemaal doet het sani. Heer doet het sani. Verkiezing moet doorgaan. Gewoon, samen tegen je naar mijn lakje uit de plaats. En toen ik me uit dat hok. Mi een potasan in een bus toch. Nou, ik ben toch. Maar toen ik me dat bega. Toen ik wakana door me voor door. Mi dat effecteer mi anu bega. Isabi, in geval mi lopen ziekte kiemen opdrapen in een hok. Isabi, mi dat effecteer mi anu baga want no mi vrij toch, mi vrij mo gwa osso toch. Mi dat effecteer mi anu baga, mi bastem toch. Mi pink na op een kick ba mi doe mi plek, mi pot mi sandra op mi stem tap abo po puru NDP na makti, maar tralala ook mo pot op asturu mi stem allemaal Edouard Srefsani sabe do. Isabi toch allemaal klaar is case. En te allemaal stem keba, bureau stembureau tapu toch. Dan kodak baka om de 5 man, de mapot maar dat je maar spoit die desinfectants in een stemhok, desinfecteren een potlood, zij ook kleur dan je, weer vrij. Is dat weer? Weer vrij, steeds vrij. Is dat? Dat is een probleem niet kon. Nou, probleem niet kon. Maar de Sumasa en ik propaganda vestigen de partijen. Alla de man dat die de nanga asres sadi. Abop man de nanga, PS man de nanga, FHP man de nanga. Noem maar alle de partijen moeten gaan stemmen. Instrueer dus maar ding, loop met je desinfectants of ja water dape dan sopo, kost dat je een wasi anu. Te you ekostem, misschien dat amasi ostem die abop. Me wakam met you, me mag fashion toch, bara isabi toch. Heel zwart je stem gitu. Dat Belfort in Paramaribo, Tigri Barba je stem nummer, een lijsttrekker je stem, hij moet stem. Je begrijpt het na in een rij, 1,5 meter met een hangayu, isabi, me wakam met je na strati, de propagandiste, wakam met de man na strati, contact no de, me hora a papira gita klukut, dat Tigri Barba, oh de man, isabi toch, Tigri Barba. Atrama kom, Tigri Barba, je rabi poti in een rijkba, oké, tikba, ja, Tigri Barba stemt, oké, love up. Zes sa je doet. Tegen me even verkiezen de mangodoro. Gewoon een godoro. Onder toezicht voor scouten en lukken dat alle de propagandisten. Je hebt een controleurs. Ik kan tegen mijn dienst van die dat hey, alles gaat richtig. Is dat toch? Abop edo alles richtig. NPS edo noem maar op. VHP enzovoort. Edo alles gaat richtig. Alle de man die normaal drapen. En alles gaat ordelijk. Want brief me. Alle jaren a stembureau druk. Tot een bepaald uur uitdruk. Ik kan het dus maken power ook. Maar voor die dag,
Ja, maar hier, no, ik moet bijvoorbeeld 10 euro of 11 uur voor stem vanwege COVID-19. Waardoor de opgelegenheid, novo, voor stem. En allemaal dat is er. Als je nou alcohol mee lak je uit, water, dan een jaf. Klaar, ik ba. Isabi, of je tjouw, water dan een siepsop, je las vloeibaar soppen op in en water bater dan een water, mooi in een petfles, je soppen anu mooi, je puri bater dan een petfles, je was die anu drapen. Isabi, klaar is kees. Want via contact, die fasie, ik ga naar je fasie, of je fasie, ik ga vast wat trasma, je hoest nu anu, ik ga giwas ma anu, of je hoest nu niet in een biertje was ma, dan ik kan dragen siki abra toch, via contact. Ja, contact niet dit toch. En dan je scoren, dus maar tak lukken zo bradi zo smara. Is dat het? De man dat ook toe, meet man temperatuur enzovoort. Je put man voor meet man temperatuur. Je begint treffen. De voorzorgmaatregelen allemaal zei kom, want dat kan meet de man sang in de man kies meet. Oké, amas no siki, oké, ama hey. Temperatuur vier. Ik kan met bloeddruk dat ook toe bloeddruk. Ik kan COVID niet maar zo je lek drap ik kan met bloeddruk met suiker te asmak dan een stem. Als men zoveel dingen moet doen, heer Belfort, gaat het niet maken dat minder mensen gaan kunnen stemmen, want u bent dan te lang bezig met één persoon. Nee, dus dan ben ik uit. Amasa om met temperatuur, dat ik bas stem. Dus tamak bas stem toch? Dus tamak ko ama wase anu toch? Ama wase anu. Tamay ko ama wase anu a propagandist voor Abob begale ama potinare ama snap rustig. Ay Abob ya ay no spam stem tralala wak no bruya. Ama wase anu ama go in a hok in a stembureau ama tonen ID kaarten ama gi oproepingskaarten drapen de maluku oké ay ama teka oproepingskaarten jama de stembiljetten ama go in a hok. Tamak mopo is dat weer dan. En je sabe van mijn siki of van mijn broeder of staatsgoeroe de maar op. Dan moet precies drapen, amai go, maar kan drapen, amai go. Want dan maakt dat toch? Als stemming go normaal, door dat niet vinden stemming, plaats dat je met temperatuur, dat je naar bloeddruk, dat je naar suiker en gehalte in meet. Dus suiker naar bloeddruk, nou heb je niks naar COVID-19, maar gewoon gezonde mensen. Is dat weer, want als je broeder heet in een sabi, als je kroes maar heet in een sabi, dan alles aan de ter plaatse drapen. Is dat weer toch? Een voor OAS, de internationale waarnemers, als het vliegverkeer helemaal lam zit. Ja, dat is dat kan komen, want no de kan charter, want vlug go tek de man. Lugo, voor de man komt dan, if tek de man komt taki begin mei. Want in tek 14 dagen in 8, dan tek ruim voor dat in 8. Begin mei te de man komt, is dat tak bijvoorbeeld je put al als Naturarica of Marriott, is dat je toch, de man de rapen. Quarantaine maar de man naar hotel. Om hem af om hem af kom. Je met contact aan de man, want de man moet controleren voor kiezing, toch hoort te zeggen. De man komt vanaf 1 mei tot met die 20 mei, de man die in quarantaine. 14 dagen als aan dit toch? Om de zoveel dagen met temperatuur voor de man alles aan. 20 mei is op tak, suma siki of no man siki. 20 mei no man siki toch? No man op koorts of stampenen, dat wat tak de man vrij verklaard, vrij van COVID. Is dat weer? Dat de man gaat naar locatie de man. En te de man ba ook toe, voor de man goe, de man met de man baka. Waardoor de man saptak de man kon zonder siki ja, te de man goe de man op siki, de man goe baka. Is dat wie? Zo simpel is het. Je hoort de man contact 14 dagen baka als stemmen je hoort de man ja eten. Is dat wie toch? En te de man def goe, en dan 14 dagen dat hij terug hoort de man ja zo, baka 25 mei, 14 dagen baka 25 mei. Je met de temperatuur moet alasani, no man no siki de straat, no gino man siki. Is dat wie toch? Als je wat no de plane je vrij toch? Is een lamp doen, ja zo. Is dat heel groot op een plane doen. Ik kan charteren op een plane makkelijk. Go take de man. Is dat toch? Wan chinjet, ik kan go take de man. Minstens op een man de man. Nee, go take de man. Is plannen. Is plannen. Maar nogmaals, besturen is vooruitzien en van normaal lukugu afvisie. Dat allemaal wachten tot lange laatst voor contact. Is dat sang? Mokondige burgerlijke van elkaar wet, is dat toch? Burgerlijke uitzonderingswet mokondig af. En eigenlijk als hij moest je lekker naar noodtoestand allemaal mokondig af. Nou, verkapte vorm voor een noodtoestand. Lek van een partiële lockdown. Nou, avondklok allemaal stel in. Maar nog carré avondklok. Want we hebben trauma voor avondklok. Alle de malik mee. Ze hebben een bepaalde leeftijd. Hebben trauma voor avondklok. De jongens hebben een avondklok. Dan heb je een partiële lockdown. Sane oroko. Ane oroko. Heer die im neemt dan also. Im leg afvolk uit voor dat volk moest dan also. Want als je gaat naar straat hier. Ik kan lopen virus op plek van mij en voorzien kon also. Ik draag je aantal man. En ik krijg ook toen also. Maar dan laat je uit daar zo. Moet doen baga.
En na derde lezen met de shitok, na voorlekte megi, tap mi fasi. Is dat weer? En dan zijn ze woroko. Luko ja, volk, luko ja. Dit is na alcohol mi pot in een badra. Alcohol, medisch alcohol, ano palo figo dringi, medisch alcohol, mi pot in een badra. Maar ik vind het maar fijn, dat je pot water, je voert dan water. Je pot cheese chlor in en dat je sekse kabatra. Men kan chlor mix dan water, dat abeng. Awas spuitkop, spuit een knop. Luko mo desinfecteer mi anu baka wel mi no vast niks, maar na instructie me zora volk. Want overheid no doing. In Sra Tongo, mi gaan stani brada nga sa effortang, mi wan job brada nga sa effortang, de een brasho effortang, de Haitian effortang, de een buskodre brada nga sa effortang. Alles ra mai vertas Sra Tongo, daarom mi take me herhalen so many. Is આવી તો mi sap tak de mai luku trishul hebi. Is આવી તો en mai chia a forlekte futigiri barba ja san latino do. Luko ja. Alcohol de ja so. If you no abi alcohol, no panic. Belangrijk volk, je no moet raken in paniek. Je moet vrede, je moet raken in paniek, je moet vrede en je moet stap zijn, je moet doen. Drie sani. No raken in paniek, je moet vrede, stap zijn, je moet doen voor voorkomen dat je kies asiki en je kiezen en je panja asiki. Is dat toch? Belangrijk, nooit no raken in paniek. En na examen je go meki. Nooit in vrede, nooit no raken in paniek. En na straat je go abra, nooit no raken in paniek. En na mondeling examen je go meki, nooit no raken in paniek. Paniek, angst, nooit no moet de je mati. Nooit. Wie zou je go doen, if nou roko je go doen, nooit no meki angst tro je mati. If nou osso je bo of nou zou je doen, angst no moet tro je mati, nooit. Met takken, angst no bungi you, ay rem you normaal denken. If hiri, en dan san dat die, o meki you do alles aan zijn no be moest doen. Luko ja, alcohol de ja, daar de tromo doen. Je spoit het ook, je dat straat het ook, scoot bradangasa, soldat bradangasa, in elk geval, allemaal sa dauroko. Ook de journalisten, wakalanga yusani, spoit in beref you anu you handpalm sobu, maar spoit lukuja an natikba, maar spoit na mi bakanu mi hand terug, an natikba. Viri lukuda pe an nati ernstig, dan me konan a tra anu sa no abi, dan me briefing, dan mi bakanu da, ala mi anu abi, mi doi abi, mi wijsvinger abi, mi middenvinger, mi ringvinger, mi pink, mi sekantief, mi anu mi sieraad, telek mi elleboog, dan a tra anu me vriefa tra anu disi, isabi tok vriefe ala si, alcohol ekir ala desani tok, lukuda, alcohol, isabi, mi vinger toppen greeting, isabi, en we anu de ontsmet. Isabi? Dit na sa volk moet sabi. Dan ik go vast daarna, isabi dat ik go fasi fesi, want ik ben ontsmet die anu dat je vergeet dat ik go fasi fesi. Nee. En belangrijk, apadisi. Je teka alcohol batra. If jou water no so wat, je show op toiletpapier je voorwing, je spuiten tapping. Isabi? Je spuiten tappa papiera. Figi a telefoon figi. Dit is nou belangrijk. Zeg, om mensen te kiemen de tapping. Ja, je pot alles zien. Figi bakasiving. Figi CC. Alles zie je figi. Isabi. En dan je ons met je telefoon. Bagalati nego pote hier en daar. Je voorzichtig. Want ik bouw ook je gwa osso. Je ons met die anu. Voorzie gwa ook je ons met die anu. Voorzie gwa akatoro. Je ons met dat telefoon ook toe. En dan je pote hier en daar. En de scoot bradangasa. Het toetsenbord. Een computer, een muis, een muispad, een tafelblad, een bureaustoel, een leuning. Ook toe aan dienstwagen. Dan alle trassen zijn gebruikt daarbij. Een deurknop, je gaat toilet, een deurknop, een sister, voor druk, voor spullen toilet. Alle deze zaken die tegenba, was je aan boom. Ifiri, een deurknop, een bureau, alles in het bureau zijn je drapen. Na belangrijk zijn je kan ziekte kiemen, vooral aan COVID-19 virus. Ik kan kiezen drapen. En ik ga, ik vast wel zijn, vast die telefoon. Ik ga also, mama, apchiko ibrase ori. Papa, apchiko ibrase ori. Ino sabi. Dat de geld alleen voor allemaal zijn guastrati en woroko. Is dat toch? Voor je door als apchiko.
wash you anu na doresi na kraan of put one beki dape of wa emmer na water na sopo wash you anu abago enti dat you wash you anu fosi pura uniform you drape is a bit of gwa abakasi puri uniform mooi poti and wash you skip first you go naar de chin of go naar de trui school in contact of wakagoina also so je voorkomt taki icha asiki ko in you also zie dat na mi instructies allemaal bif ja volk mi hoop dat allemaal tevreden dan instructies die zie allemaal verstaan maar instructies die zie maar belangrijk van je voorkomen asiki die zie efu aan het defa no do no go na strati viri no go na strati if a defa no if you go roko of you go buy nya fu charko na also and the young one score one studenten die dat also aan het chelle ting no denk tak mama na papa go roko fos den como boro go bakasi go juwa tori dat de mati drape mi palanga mi mano de non sabi tak mi duen ye go dape fast walo sadi amandat abasiki ano sabi amati abasiki ano sabi on fa yongo isabi tok isabi ye drink wa biri drapa mai hora biri isrefe go hora biri de siktek timo kona yu anu ayuri door imo go oso mi mokong isabi tok ilonga oso iko drape direct iko do in a bankstel of iko fast walo sandrape i fasa krang ino sabi tak asiki de na yu anu wat iko tekena door si char kontak en je mako, zo, ik ben er, ja mama, ik ben nergens gegaan hoor, ik was altijd thuis. Ja, goed zo. Is dat hier, doe ik je lukken televisie. En mago lange na krak of de san sai fasi, a fasi, hey, wat san krasen ja, a krasen. Is dat hier zo? Atika siki, sa yu charko ina oso, a jone fesi, a gone telefoon, a gone ap chisa chark mop of crash kom, ap chio a jong brada fi of a jong safu crash in ma horing. Is dat hier zo? Ano sabi? Op kiezen of agora gram of gram pafing. Je zei papa ik ben er of mama ik ben er, hoe gaat het, alles goed? Aboy belu koffie, ja abe deja herdi maar plotseling mino be yera be takboro kada be fada seribi. Terus aboro gue. Ifasa madrape ya brasiki jen. Zie? Dus dat is samen lekker volk uittak. Hyper voorzichtig. Als ik is nou gevaarlijk ziki. Uno mekrap na een missie. Want de young boy. Vooral je beauty bij mij libija rangula weg met boyti gato man is dat weer. Dan mij castrati menko is dat weer. Dan mij kon de mij tak lockdown, mij kondrape, de mij professeur school to come on day is dat weer. Kom daar, kom on day is dat weer. Daar je meer die is dat weer. Uno do mi man, uno do loko. Mi el libina gato lek uno. Mi na wan gato maar original gato brada takanga uno. No go test koma. Kom schrijf abe moeilijk, kom moest de oroko, isabito. Als het is goed worden, kom bos. Ik jump ook weer, isabito. Poplata. No, je forceert commandant. Je forceert, kom bij de school toe. Mijn sapfa jong boy de, isabito. Daarom ik met takasan zo, omdat dat de boy doet. De mij test, kom ja. Allemaal on plata. Kom maar door drapen, normaal lefshi. Je force rasko tu ama dena uroko no matrikel ori sref na matrikel ef mi dena gato her mi sref na matrikel so mala yu mi la kale yu patok brada ma meta kanga yu le ko brada le ko pa meta kanga de yongwa uno do me begonu gato ma uno jim chet tap so facilement want ala lesi me jisko tu e konjansi na bieti e nga soile las de masutu skot on précis sabi ala de falu da me yere de ma barricade pasi pot o message boro a pro wa yibandi sabi me of de banti dat jongo dan je mij bron banti ook toe alle soort sani hey mijn brada uno doen met takanga de brada na de boye doen de umas mada also met takanga uno doen mi man u arkimi tigri barbai takanga uno rangu man uno doen no professeur koma uta also uno de del ko meta also tuto ina bieti jameli bi mi grona rangu isabi mi de na wet boyti mi ne gwastrati mi pchisref ne gwastrati isabi utana also met takanga de ouders voor de boy disi fu takanga de misap tak ay si trap chizo ma uitleg na nga taki dan mi denk tak de mo verstaan en uno jimshen ya mi man okay ala den gato ma met takanga uno dan ala de sra brada nga sa ko hoor na matrikel voorkomen is beter dan go ato zodat de man go put alle soort slang na je skin drapen is dat weet en dat mi no want make you siki en mi no want make you teka siki drag abragi wat traman maar ook to mi no want make you test commandant mi no want make you test commandant mi sap tak you echt ni ben drapen baka a periode die zit voor 2 wiki dan kan dat strati baka maar ko hore even tap a 2 wiki tak we da also ja okay mi brother maar voornamelijk de jong brada is dat mi brita ko ojima apporta uno da strati ja